Cambuur spelen juist de belangrijke wedstrijd tegen concurrent MVV. Een wedstrijdverslag van Andor Faber. De Cambuur-fans zetten de spelers op scherp met een grote sfeeractie en dat docht vertuten. Ohne bal winnen we het zo fantastisch goed. Dus het wie genieten. De Ljouters komen goed uit de kleedkamer met een kopkans van Sander van der Streek. Hij begint voor het eerst zo'n een mannen weer in de basis na de blessurerekken om zijn hamstring. Van der Streek is voortendaligs belangrijk. Hij krijgt de bal onspelen in de 16, speelt het hem zelfs vrij en zit naar een jaloere spelen de 1-0 binnen. Ik wist echt wel dat we het in ons hadden en we hebben wel vaker een goede wedstrijd gespeeld, dat we echt goed de druk erop hadden en dat we een tegenstander bijna niks konden laten doen. En dat hebben we vandaag weer bewezen. Zo'n minuten later is het alweer raak. In een ouderwetse klutssituatie komt de bal voor de voeten van Jamiro Montero, die er 2-0 van maakt. Cambuur lieke een zwiere wedstrijd te meten te gaan, maar met skoft stiert de ploeg van trainer Sipke Hulshoff al met 2-0 voor. MVV had niet in te brengen in het Cambuurstadion. Al gauw wordt het 3-0. Daarbij krijgt de Ljouters vol wat help van MVV-keeper Bo Geens. Hij blundert en liet het schot van Martijn Barto samen door de voeten gaan. Dit is het niveau wat we eigenlijk kennen. Daarna is wat ik heel graag het publiek van mij zit. Dat denk ik 400 van begin tot einde in. En uitstekend. Dus hier zit een zeer tevreden trainer. Ik het slotakkoord is voor Cambuur. Invaller Jurjen Mannes zet je goed terug op het middenveld. Speelt de bal naar Barto en die leidt hem perfect clear voor een oren invaller. Stefano Lillipali. Hij zet in de 77e minuut de 4-0 op het scorebord. Dat is ik de eindstand, want MVV liet nog een goede mogelijkheid lezen in de slotfase via spits Thomas Verheid. Cambuur bleef terug de oefening op het zegde plak en kan hem opmaaien voor de hele finale van de beker. Onkomende toonsdag. Dit is een hele goede generaal richting aankomende toonsje. Het jouwt de jongens vertrouwen. En ook de jongens die erin kan binnen, die gaan hun waarde weer zien laten. Dus ja, wie gaat nou even 2 dagen hadden de jongens vrij en dan gaan we van man, je gaat totaal de focus op AZ en dan gaan we er alles aan doen om hier echt iets deel te zetten wat je nog nooit gebeurd is. Als je deze wedstrijd verloren ga je natuurlijk met een goed gevoel naar de wedstrijd tegen AZ. En nu laat je goed voetbal zien. Je wint 4-0, dus je ga je altijd lekker naar een volgende wedstrijd toe. En helemaal speciaal om de halve finale te spelen tegen AZ nu.